de premier tijd heeft gemaakt om mij te ontvangen. Ik ben heel trots dat ik het hele Koninkrijk mag vertegenwoordigen in de VN. Daarbij is het belangrijk om het Koninkrijk in alle diversiteit te laten zien. En we hebben verschillende verhalen te vertellen vanuit verschillende delen van het Koninkrijk. En ik denk dat Aruba op een aantal vlakken een voorloper is, een wegbereider en kan laten zien hoe het ook kan. En ik denk, wat u heeft verteld over Man in its Biosphere past heel goed bij de Sustainable Development Goals, sluit aan bij een aantal dingen die we in de VN belangrijk vinden, die we als Koninkrijk uitdragen. En dan helpt het ontzettend als we goede voorbeelden hebben die toegankelijk zijn, die kopieerbaar zijn, die voor anderen herkenbaar zijn. Nou, we werken bijvoorbeeld heel nauw samen met andere landen in het Caribisch gebied, maar ook in de Pacific, maar ook breder in de wereld is dit ook een heel mooi platform om te laten zien wat een land als Aruba te bieden heeft voor de wereld als wegbereider. Ik ben daar heel erg trots op. Ik ben heel trots op dat ik ook Aruba mag vertegenwoordigen in de Verenigde Naties. We hebben duidelijke afspraken gemaakt over dat we heel nauw samen willen werken in de weg voorwaarts. Willen laten zien wat Aruba te bieden heeft, wat het bredere Koninkrijk te bieden heeft. Maar ook om ervoor te zorgen dat we het kunnen vertalen naar zo concreet mogelijke zaken die impact hebben op het leven van mensen. Zodat we van elkaar kunnen leren, zodat we ervaringen kunnen uitwisselen. Maar ook dat we kunnen laten zien dat de VN ertoe doet en dat Aruba ertoe doet. Bijzonder blij met het bezoek van mevrouw Van Haren, want de permanente vertegenwoordiger van het Koninkrijk in de UN is een heel belangrijke positie. We hebben ook in het verleden, in de vorige regeerperiode, intensief geïnvesteerd in de relatie met de permanente vertegenwoordiging en het hele kabinet van de permanente vertegenwoordiging in de UN en hebben daarbij ook veel successen geboekt, gezamenlijk. Goede relaties opgebouwd die Aruba hebben ondersteund in de prioriteiten van Aruba. Ook het traject van vergroening van Aruba in die tijd was belangrijk. Aruba heeft zichzelf ook neergezet als een voorloper op dat gebied, de transitie naar meer duurzame samenleving, niet alleen op energie, maar ook op alle andere SDG-gebieden. En de ondersteuning die we toen hebben gekregen vanuit de permanente vertegenwoordiger was in die tijd Karel van Oosterom. En die positie heeft mevrouw Van Haren nu. En we kijken ook uit met dezelfde enthousiasme van die tijd naar wat we samen kunnen doen in UN en in UN-verband.